Jongens, wat zullen Jim beminde techniek missen? Ik liks uit de boodschap. Maar wat nou wat de liftsteken is, wat had je dan? Nou, jullie zullen Jim erachter komen wat Jim mij de boodschap naar boven brengen. Maar zonder lift. Zet hem op. Dus ik zucht dat flatkabaal. En ik denk, wow, dit is echt heel hoog. Die is wel heeg. Oh, verdiepingen. Want ik daar helemaal naar boven. Oké, we gaan nou eerst zien hoe lang het wordt om deze bordskip als boven te krijgen bij de lift. En daarna zetten we het muziekje bij de trap. Maar de trap. Ja, bij de trap. Oké, maar eerst de lift. Eerste lift maar. Oké. Is de makkelijkste. Ja. Zet hem maar rond. 3, 2, 1. Kito hebben berekenen. Tolstreden per trap. 2 trappen per verdieping. 11 etages. 264 treden. Dan ben ik wat. Wie is het dan? Om een hele minuut al. En... Oh. Top. Zo'n 30 seconden. Zo'n 30 seconden. Is dat shit? Wow, ik ben hoog. 3, 2, 1, go! Ik bedoel, 4 trappen omheen, dat is makkelijk om dat heel snel te doen. Maar gewoon rustig 200 treden, hop, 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 samen heen. Dat is toch wel een oren koek. Op een gegeven moment dan rin ik en dan jerk ik een soort van ritme in pasjes. Dus ik begin met mij te jongen. En nieuws denk ik moet stoppen met jongen, want dat is helemaal niet goed voor mijn conditie. Verdieping zo omheen en ik viel me voort. Ze won het niet. Want ze haast omheen tillen en tel zetten worden verder omheen gekomen. Oh, mijn voet. En dan ineens, oh, mijn voeten net meer. Ik denk bij 8 dat ik 4 gewoon dat ik ze net meer omheen krijg. Nou, ik heb gewoon 6 verdiepingen vetboord en dan ineens lukt het net meer. Oh, mijn voet. Oh, mijn voet. Oh, mijn voet. Goeie tijd. Goeie tijd. Willem, mijn tijd is 1 minuut, 6 seconden en 29 honderdste. Zo weinig. Serieus? Doe dan, dat is 16 tijd. Dat is gewoon, ik zeg het aan alles. 56 seconden en 81 honderdste. Hoppé, Team Willem. Weer een win, weer een win. Nou, gefeliciteerd. Hoe voelt het nou om weer te verliezen? Ja, dat vind ik echt net leuk, maar tot de volgende. Tot de volgende.